Goedenavond. Of we nu op 4 januari gaan vaccineren of een paar maanden later, er is licht aan het einde van de tunnel. Betekent dat we ook kunnen gaan kijken naar de wereld na corona. Want die is veranderd. Ontwikkelingen die er al een tijdje zaten aan te komen, die hebben een geweldige vaart gekregen. Zoals, weten we allemaal, het leren of vergaderen online. Ongetwijfeld herkenbaar. Welke investeringen lonen nu nog? Waar zouden we onze moed moeten richten? We vragen het aan Sandra Flippe, hoofdeconoom van ABN AMRO. Geboren en getogen in Kerkrade geeft zij vandaag haar visie vanuit Rotterdam. En een ander Keergrootje heeft op gemeenteniveau te maken met de forse impact van de coronacrisis. Petra Dassen zat in de taskforce Limburg na corona en heeft een aantal projecten in Kerkrade die anticiperen op die nieuwe realiteit. En nu, ruim een jaar geleden, hoopten we nog op het Songfestival in het MEC. In plaats daarvan werd het een noodhospitaal. Rob van der Wiel kennen we als een innovatieve denker. Hoe kijkt hij in deze moeilijke tijden naar de toekomst van het congrescentrum? Een brainstorm-sessie over de toekomst vanavond in Avondgasten Corona in Limburg. Ja, van harte welkom. Met alle gemopper zou je bijna vergeten wat een geweldige prestatie het is om binnen een jaar een vaccin te produceren. De Verenigde Staten die willen bijvoorbeeld deze maand nog gaan vaccineren, net als Engeland. En Hugo de Jonge die weet dat de druk dan ook groot wordt in Nederland, want waarom zouden wij moeten achterblijven? En dus houdt hij nog een slag om de arm, maar wordt de eerste week van januari als ambitie op tafel gelegd. Er moeten natuurlijk heel veel afspraken nog worden gemaakt met uitvoerende partijen. En we weten ook nog niet exact wat de uitkomst wordt van de beoordeling. Dus er zouden nog, in die beoordeling door EMA zou er nog een uitkomst kunnen zijn die ook betekent dat we nog tot andere keuzes moeten komen. Bijvoorbeeld als het vaccin onvoldoende effectief blijkt te zijn in de groep die wij nou juist voorrang willen geven. Dus dat zou kunnen betekenen dat we op het eind ook nog moeten schakelen. Maar alles is erop gericht om afspraken te maken met uitvoerende partijen om in de eerste week van januari tot vaccinatie over te kunnen gaan. Ja, hoe ziet het er dan uit bij die uitvoerende partijen? De GGD heeft een aantal scenario's en ik kan u vertellen dat het voor wat betreft de mensen tussen de 18 en de 60 die verder niks mankeren, nog best wel een tijdje kan gaan duren voordat die de vaccinatie gaan krijgen. De GGD gaat nu uit van medio augustus. En verder zijn dit de cijfers voor wat betreft de vaccinaties. Verpleeghuisbewoners die worden bij de instellingsarts gevaccineerd. Dat zijn er 115.000. 18.000 verstandelijke gehandicapten in een instelling, die komen er ook bij. De huisarts dan, die moet ook flink aan de bak. Mensen die ouder zijn dan 60 jaar met een medische indicatie, 2 miljoen zijn er dat, die kunnen terecht bij de huisarts. Zonder medische indicatie, ook ouder dan 60, 2,4 miljoen, ook via de huisarts. En dan nog 832.000 mensen van 60 jaar met een medische indicatie. Het zorgpersoneel dan, dat gaat ook naar de arts. En dan hebben we inderdaad nog die mensen, 6,5 miljoen zonder medische indicatie, die pas vanaf augustus en dan waarschijnlijk bij de GGD. Dus het is nog flink aanpoten. Maar goed, dan hebben we wel de vaccins. Dan kunnen we dus het leven van ouds weer oppakken. Of wordt het leven misschien toch anders? We kunnen het vragen aan de hoofdeconoom van ABN AMRO uit Kerkrade. Zit op dit moment in Rotterdam. Sandra Flippe, hartstikke fijn dat u even tijd voor ons heeft. Welke sectoren, denkt u, kunnen het oude leven weer snelst oppakken? Nou, om eerlijk te zeggen, Maurice, zijn er een aantal sectoren in de Nederlandse economie die in deze tweede golf waar we ons nu in bevinden, eigenlijk het economisch leven alweer volop oppakken. En dat zien we vaak niet, omdat het gaat om de aanbodkant van de economie, dus de industriële productiebedrijven. Want wat echt anders is in deze tweede golf in vergelijking met die eerste golf die we in maart, april, mei hadden, is dat toen eigenlijk zowel zeg maar, het leven hier plat lag, waardoor de consumenten de winkel niet kon bereiken. Maar wat toen ook speelde, was dat China in februari en januari en een deel van maart ook plat lag. Waardoor heel veel producten zeg maar, die de wereld normaal gesproken overgaan met schepen en vliegtuigen, die gingen niet. En dat laatste, dus dat China is eigenlijk weer helemaal pre-corona op dit moment. Daar gaat het hartstikke goed. En dus wat we dan zien is dat die hele aanbodkant van de economie met producten die gemaakt worden en verstuurd worden over de wereld,
Dat proces is eigenlijk helemaal up and running. En dat betekent dat de industrie die in maart en april en mei nog heel erg plat lag, die is nu gewoon helemaal actief. Maar jij bedoelt natuurlijk wanneer kan de horeca weer open of niet? Nou ja, dat bedoel ik onder andere. Dat heeft natuurlijk ook wat te maken met de beeldvorming. Hè. Die maken het meeste kabaal. Bijvoorbeeld de ondernemers van Valkenburg aan de Geul. Die maakten een heel erg boos filmpje. En die zeiden van ja, wij worden natuurlijk heel erg lang al aan een lijntje gehouden. Er is geen perspectief. En nu zelfs de dreiging om vanaf 17 januari gewoon open te gaan. Zich nergens meer iets van aan te trekken. En ook open te blijven. En dan is natuurlijk de vraag van ja, die horeca, hebben die inderdaad iets te klagen? Terwijl we nu die beelden zien inderdaad vanuit de grote staat in Valkenburg, die nu helemaal leeg is. Hebben die nu terecht iets te klagen? Of gaat dat dadelijk weer gewoon als een tierenlier op het moment dat die vaccins er zijn? Ja, nee, dat is een heel goed punt. Ik denk dat de horeca zeker iets te klagen heeft. Want er is fundamenteel in economische zin niets mis met de horeca. En toch liggen zij nu al zo'n 8 maanden, met een paar maanden dat we open waren, uitgezonderd, liggen die eigenlijk bijna volledig stil. We zien echt, ook nu weer zien we in de restaurants en bars, zien we op basis van onze PIN-transactiedata, waar we miljoenen klanten hun transacties volgen, zien we eigenlijk dat in die horeca weer zo'n 60-70% omzetverlies geleden wordt. En dus die zijn absoluut niet benijdenswaardig. Maar wat ik wel wil zeggen is dat er eigenlijk geen reden is te veronderstellen voor de horeca, juist nu het vaccin in aantocht is, kun je er eigenlijk best wel van uitgaan dat er geen reden is voor die horeca dat er echt structureel, dus permanent iets zou veranderen. En ik denk juist dat mensen dolblij zullen zijn om weer contact te leggen met elkaar, in gezelschap van andere mensen te zijn dan waar ze nu mee in een huishouden zitten. En dus zullen de kroegen hartstikke volstromen en ook de restaurants zodra het kan. En wat daar ook bij gaat helpen, is dat mensen heel veel geld niet hebben kunnen uitgeven in de afgelopen maanden. Ook omdat ze zich zorgen maakten over wat er in die economie nog allemaal gaat komen. Maar zeker ook omdat gewoon, je kunt op dit moment bijna nergens heen met je geld. En dat allemaal, dat geld op die spaarrekeningen, dat loopt allemaal op. En zodra mensen zeker weten dat het kan, is de verwachting dat een groot deel van het geld ook echt uitgegeven gaat worden. En ja, daar kan de horeca natuurlijk enorm naar uitzien. Ja, dat is in ieder geval dan een goed berichtje voor de horeca. Kunnen ze meenemen met dit programma. Mevrouw Dassen, hartstikke fijn dat u er ook bent als burgemeester van Kerkrade. U zat ook in de taskforce, brede economisch-sociale taskforce, die keek naar Limburg na corona. U hoort van mevrouw Flippen van goed, horeca in de beeldvorming heel belangrijk, maar er spelen ook andere zaken. Als burgemeester, wat zijn nu de zaken waarvan u zegt van ja, die hebben we eigenlijk niet op het netvlies, maar wordt wel geraakt in deze periode? Ik denk wat het allerlastigste is om er nou echt achter te komen wat deze periode met mensen doet. Op het gebied van sociaal-emotionele ervaringen, de eenzaamheid. Hè? Ook van ondernemers die het wellicht ook niet meer zien zitten. Hoe is het nog gesteld met de mensen? Dat is waar we nog het minste vinger achter kunnen leggen. De impact van deze crisis, als ik het toch zo mag zeggen, op de mens. En wat krijgt u binnen als gemeente? Veel signalen. Hè. We maken ons nu ook mijn collega's ook druk over jongeren, hè, specifiek met oud en nieuw. Maar ik maak me eigenlijk druk over alle groepen in onze samenleving. Je krijgt wel veel terug dat mensen, wat mevrouw Filippe, wat Sandra ook net zei, hè, de ontmoeting missen. Dat is ook een van de centrale punten in het rapport. De ontmoeting is zo belangrijk voor ons mensen als sociale wezens. En dat missen we eigenlijk. Natuurlijk mogen we nog wel wat dingen. Maar de vrijheid die je hebt om ergens naartoe te gaan, om in de kroeg te zitten, om lekker wat te gaan eten. Dat missen mensen. Mensen missen ook dat ze vrijwilligerswerk doen voor elkaar. Dat is voor de ontvanger, maar ook voor de gever iets heel belangrijks. En wat doet het met het verenigingsleven? Dat mensen maanden niet hebben kunnen zingen. Gaan ze nog naar dat koor? Gaan ze nog naar de harmonie? Zetten ze er weer de schouders onder? Dat zijn wel zaken waar we ons echt zorgen over maken. En kunt u er als gemeente iets aan doen om juist bijvoorbeeld dat verenigingsleven op een of andere manier te ondersteunen?
Wat heel veel gemeentes doen, hè, dus dichtbij zijn. Ook gewoon eens een belletje plegen naar een ondernemer. Gewoon eens met die verenigingen contact houden. Doen ook alle wethouders heel erg hun stinkende best voor. Huur opschorten, zit dat er ook in? Huur opschorten, leningen wellicht wat uitstellen. Kijken wat is nodig. Allemaal maatwerk, hè, dus dat is ook heel erg belangrijk. Belastingen wellicht wat reduceren of stopzetten. Dat zijn allemaal dingen die je probeert. Maar uiteindelijk is ook de landelijke overheid natuurlijk sterk aan zet om ook vooral de ondernemers een hart onder de riem te blijven steken. Dat kan een lokale overheid natuurlijk maar aan de rand een beetje doen. Ja, andere ondernemer hier aan tafel, Rob van Wiel, van harte welkom. Directeur van het MEC. Hè. Ja. Ondertussen overgenomen door de gemeente Maastricht. Doen exploitatie, ook eigenaar. Hè. Ja. U heeft goed nieuws gekregen in de zin van, er komt een overbruggingskrediet. En de gemeente heeft gezegd, luister, MEC, heel erg belangrijk voor ons congrescentrum, voor de regio, voor het omveld, als we het maar zo zouden zeggen. U heeft wel 20% van het personeel moeten ontslaan deze afgelopen periode. Als u nu kijkt naar de toekomst, wat ziet u voor perspectief? Nou, in die zin, daar zijn wij natuurlijk dagdagelijks mee bezig. Het is, we hebben 20% van ons personeelsbestand laten gaan, maar we hebben ook steeds toch nog het vertrouwen dat we op gang komen. En dat als we op gang komen, dat we ook klaar zijn. Dus je probeert je kernbestand overeind te houden. En als ik dan kijk naar de business, hebben we gedurende de afgelopen periode een aantal hele creatieve concepten ontwikkeld. Die gewoonweg door wet en regelgeving beperkt worden. En nou, dan maak je weer bijvoorbeeld het M-theater? Het M-theater was een prachtig, was het grootste corona-proof, COVID-free theater. 1200 zitplaatsen samen met Theater aan het Vrijthof. We hadden daar een schitterend programma onder liggen. En door aanscherping van de regels zien we dan toch dat het niet mogelijk is. En dat sluit ik me wel een beetje aan bij de woorden van Petra. Dat we zeggen, oké, die maatregelen worden aangescherpt, dat is lastig. Maar ik merk ook inmiddels in mijn kernbestand van mijn mensen die zeggen, ja, we blijven dingen ontwikkelen en we blijven innovatief. Maar de teleurstellingen worden wel groot. We willen iets gaan doen en we zouden zo graag laten zien dat het ook best kan. En aan de andere kant is er ook alle respect voor de maatregelen. Dus het is balanceren op het koord. Maar verwacht u dat in de toekomst, als we 1, 2, 3 jaar verder zijn, dat die grote bijeenkomsten van veel mensen uit veel verschillende plaatsen, veel verschillende landen, dat toch weer op niveau terugkeert? Of dat het minder is en minder blijft? Nou, ik durf daar niet precies de vinger op te leggen. Ik weet wel dat wij in ontwikkeling zijn. Dus je ziet in onze branche heel duidelijk dat hybride vormen toenemen. Dus het live communiceren met ook studio-achtige omgevingen. En ik denk dat daar kunnen we niet mee wegdenken. Ik denk dat dat ook blijft. Je ziet ook binnen de grotere corporates dat vliegbewegingen nu ontmoedigd worden. Je ziet het ook bij universiteiten die zeggen we gaan niet zomaar mee vliegen. Dus er is wel een bewustwording gekomen door corona. Maar gelukkig blijft de mens, ook aansluitend bij wat net gezegd werd, wij blijven behoefte houden aan live ontmoetingen, live communicatie, onze business. Ja, ik ben er heilig van overtuigd dat dat terug gaat komen in grote aantallen. En daar blijven we natuurlijk ons best voor doen met de beste producties in Limburg. Ja. Mevrouw Flippen, u schrijft regelmatig een blog die heet Insights van ABN AMRO. Daarin kijkt u onder andere dus naar die toekomst ook na de coronatijd. En daarin las ik onder meer dat u verwacht dat die zakelijke, met name die vliegmarkt, dat die helemaal in gaat storten. Of tenminste, die is al ingestort, maar dat die nooit meer op niveau komt zoals die voorheen was. Ja, nou, dus wat wij verwachten is dat deze coronacrisis een aantal trends die eigenlijk al wel in langzaam tempo gaande waren. Dus we zagen al steeds meer dat mensen thuis gingen werken. Dat mensen werk en privé beter konden combineren op die manier. Digitale werkvormen, die waren natuurlijk in opkomst. Maar wat we natuurlijk in deze crisis hebben gezien, is dat dat een hele radicale sprong heeft gemaakt.
En ja, om alleen als voorbeeld te geven, mijn eigen organisatie heeft aan het begin van de pandemie naar alle werknemers gecommuniceerd dat wij in principe niet meer terug hoeven komen werken op kantoor. Ook niet na de pandemie. En dat de enige reden waarom je nog naar kantoor komt, is als je echt daar een ontmoeting hebt met een uitwisseling. Als jij gewoon zeg maar in je auto stappen, naar kantoor rijden en daar neerploffen achter je computer met een kop koffie, dat is niet meer de norm na de pandemie, nooit meer. Dus, en wij zijn niet de enige organisatie, heel veel grote corporates doen dat. En dat werkt enorm door in de economie. Want wat je dus ziet, is als mensen veel meer thuiswerken, ja, dat ook reizen om congressen te bezoeken, vergaderingen van CEO's die allemaal naar één stad in de wereld vliegen om elkaar daar te treffen. Het zal zeker nog gebeuren, maar in veel mindere mate. En dat betekent dat zeker het zakelijk reisverkeer toch echt een flinke knauw gaat krijgen die niet terugkomt. En wat daarbij komt, is dat we ook nog met die andere crisis daar op de achtergrond zitten, namelijk de klimaatcrisis. En nu kun je zeggen, klimaatverandering, dat is iets van de lange adem. Dat is trouwens ook niet waar, want het gebeurt nu al. Maar de echte grote gevolgen zijn inderdaad nog ver weg. Maar wat niet ver weg is het beleid vanuit Europa, maar ook Duitsland en Frankrijk en hopelijk in Amerika ook met Joe Biden. Daarmee zijn we een soort kritische massa aan het opbouwen van beleid, waardoor de transitie weg van fossiel, dus weg van olie, weg van vliegen, weg van veel in de auto stappen, richting meer milieuduurzame oplossingen, ja, die zit er onvermijdelijk aan te komen. We zagen toevallig gisteren nog de rechtszaak tegen Shell, de Oeganda-rechtszaak. Het begint echt op te lopen en die verandering die komt tegelijkertijd eigenlijk met deze structuurveranderingen rondom ons nieuw gedrag na corona. En ik denk dat dat wel belangrijke verschuivingen zijn waar we goed over moeten nadenken hoe we ons weerbaar maken in die nieuwe tijd. Ja, we spraken er onder andere over als de naam Joe Biden is gevallen met de Kamala Harris van Limburg. Dat is Frans Timmermans, die is vicevoorzitter van de Europese Commissie. En die heeft de Green Deal in zijn portefeuille en die maakte de vergelijking op deze manier. Ja. Wat wij in de mijnstreek hebben geleerd is dat daar waar geïnvesteerd is in toekomstgerichte industrie, dat was bijvoorbeeld Netcar, dat was ook het overheidsdiensten brengen naar Zuid-Limburg, universiteit opbouwen, een academisch ziekenhuis opbouwen, dat is geslaagd. Maar daar waar men zwakke bedrijven nog een aantal jaren uit de overheidsruif heeft laten eten om uitstel van executie in Zuid-Limburg af te wachten, daar is het totaal mislukt. Dus de publieke kant is goed gegaan, de private kant, al die toezeggingen van die private mijnbouwbedrijven, die zijn vaak op een drama uitgelopen, omdat ze niet tot langdurige werkgelegenheid hebben geleid. En daar moeten we van leren. We moeten ervoor zorgen dat we dus investeren in een toekomstbestendige economie. En die is per definitie duurzaam. Die is per definitie gelinkt aan de noodzaak om klimaatneutraal te worden in 2050. En nu spelen er twee interessante dossiers in Limburg. Vandaag nog nieuws over de werkgelegenheid bij Netcar in Born. Hè. Waar moet dat naartoe? En moet de overheid daar opnieuw geld in investeren, samen met VDL? En natuurlijk Maastricht-Aachen Airport. Ook daar is de provincie Limburg exploitant, maar ook eigenaar. Daar zou binnenkort nog een keer 25 miljoen naar een nieuwe start- en landingsbaan moeten. Mevrouw Flippen in Rotterdam, wat vindt u daarvan, van die investeringen? Is het slim in deze tijd? Ja, het ligt eraan hoe je de investeringen doet. Ik denk dat, kijk, ik ben absoluut niet van de school dat je nu alleen nog maar dingen moet gaan doen die nul uitstoot hebben. Waar het om gaat is dat we hebben de economie is belangrijk in Nederland, dat spreekt voor zich. Maar we hebben ook behoorlijke fossiele economie. En niet alleen in Limburg, dat is overal. En ook in de Rotterdamse haven bijvoorbeeld. Wat we moeten doen met z'n allen is niet naïef zijn over zeg maar in één keer die switch om willen zetten, maar wel de beweging starten. En ik denk dus dat ook investeringen in vliegvelden een goede zaak is. Alleen zorg dat je het probeert zo circulair mogelijk en met de emissie-reducerende technologie te gebruiken bij die investeringen. En ik denk dat zeker wel kan. Ja, zo zijn er ook mooie investeringen, bijvoorbeeld in de gemeente Kerkrade. Mevrouw Dassen, u heeft daar een nieuw project. Het heet de Centercourt, maar u corrigeerde, mag ik niet meer zeggen. Wie heet het nu, hè?
Een beetje anticiperend eigenlijk al op de wereld van morgen. Ja, soms vallen puzzelstukjes mooi in elkaar. Hè. Vie, leven in beweging is inderdaad een aanvalsplan kunnen zeggen. Hè, om kunnen noemen. Om nou met elkaar ook eens die gezondheidssituatie in Parkstad breed goed en gedegen aan te pakken. We zijn er eigenlijk de afgelopen 50 jaren met alle goede bedoelingen niet in geslaagd om de gezondheid van onze inwoners substantieel te verbeteren. Bij alle lijstjes staan we echt onderaan. Zo leef je ook in onze regio 1,5 jaar gemiddeld korter. We steken met kop en schouders op het lijstje uit als het gaat om hart- en vaatziekten. Nou, zo kan ik nog wel even doorgaan, tienerzwangerschappen. En toch is het jammer. Dat is een opdracht en het is teleurstellend dat ons dat nog niet gelukt is. En we gaan nu een ultieme poging doen, de handen ineen slaan met heel veel partijen, om te zeggen, we gaan dat grundlegend, zoals de Duitser dat zegt, aanpakken met elkaar. We kunnen al meekijken, we zagen al mooie zwembaden en een mooie tennisbaan. Wat is het precies, dat Vie? Enerzijds is wat u nu laat zien, is het natuurlijk een gebouw. Het zijn ook stenen. Er wordt een nieuw zwembad gebouwd, een sporthal, een heel mooi park. Maar uiteindelijk is dat een stukje hardware. De software, die moet dit gaan draaien. Dat zijn de mensen. We willen allerlei, niet over de hoofden van de mensen heen, maar allerlei programma's ontwikkelen. En daar werken de wethouders ook keihard aan met heel veel partijen. Om mensen te enthousiasmeren om wat te doen aan de gezondheid en vitaliteit. In de wijken, met jongeren, met ouderen. En dat echt met alle partijen die ertoe doen in dat veld, gezamenlijk. Niet hij of zij doet dit of die doet dat. Maar hoe kun je elkaar nu versterken en de krachten bundelen? Dat is de uitdaging. Ik zag op de plek van het nieuwe ziekenhuis, of het oude ziekenhuis, komt het dan. Wat me opviel, u zoekt vooral naar jong en oud die vlak bij elkaar wonen en studeren. Ja, omdat dat ook een dynamiek is die je nodig hebt in een stad. Hè. Dat versterkt elkaar, dat enthousiasmeert en dat geeft leven. Alle doelgroepen doen naartoe. En juist in die verbinding tussen mensen kan heel veel gebeuren. Dat is onze stellige overtuiging en we gaan er met heel veel energie tegenaan. Ja. Interessante ontwikkeling. Ook als je het afzet tegen de economische cijfers van dit moment. Want, zoals we net al hoorden van Sander Verlippen, het gaat toch redelijk goed, ondanks alle gemopper. Dit is wat Wopke Hoekstra en Wouter Koolmeester over zeiden. Als je al die Europese landen met elkaar vergelijkt, dat je dan ziet dat Nederland het land is, of een van de 2 landen is, met de meest royale steunpakketten. Je weet nooit helemaal zeker of dat nou ook een belangrijke factor is geweest. Maar ik denk dat het wel aannemelijk is dat in de eerste plaats al dat werk wat die ondernemers hebben verstout. En daarnaast die steunpakket, dat toch ook mede verklaart dat je die goede economische ontwikkeling in dat tweede kwartaal hebt gezien. Nu is er een derde steunpakket. Die gaat versoberen. Maar als je ziet wat er nou met de economie gebeurt met die eerste 2 steunpakketten, is dat versoberen dan wel zo verstandig? Nou, we hebben aan de Tweede Kamer afgelopen week nog gezegd dat wij begin december gaan wegen of we dat gaan doen. Dat hangt natuurlijk ook af over de stand van het virus, de verspreiding van het virus. Dus daar hoort u binnenkort meer over. Maar daarmee hoor ik u ook zeggen dat die versobering misschien nog wel van tafel gaat. Dat heb ik letterlijk zo in de Tweede Kamer zo gezegd, ja. En dat horen we dan uiteindelijk na de persconferentie van 8 december. En waarschijnlijk wordt er dan wellicht niet versoberd. Mevrouw Verlippen, wat vindt u ervan? Doen of niet? Soberen. Omdat wij denken dat het vaccin uiteindelijk, zeg maar, voordat je de brede populatie kan gaan vaccineren, dus niet nu de kwetsbare groepen, maar echt breed uitrollen, dat kan toch nog wel langer dan gaan duren dan we misschien nu hopen of verwachten. En die laatste loodjes zullen zwaar zijn. Die zullen zwaar zijn omdat de economische schade, die zien we gewoon, die is er. Bedrijven, inderdaad, zoals mevrouw Dassen ook zei, die zouden wel eens moe kunnen zijn aan het einde van de pandemie, door de financiële reserves heen zijn. En dan wil je eigenlijk niet op het laatste moment nog een soort struikeling extra maken met die economie. Dus ik zou zeggen, hou die steun nog heel even hoog, zodat straks als we weer gaan groeien, dat die steun kan worden afgebouwd en dat die groei, zeg maar, daar net precies eigenlijk als een opstijgend vliegtuig tussen komt. En de werkloosheid daarmee ook voor een deel voorkomt. Ja. Meneer Van der Wiel, u heeft, zoals we eerder al zeiden, 20% van de mensen moeten ontslaan. Verwacht u dat het daarbij blijft? Ja, ik verwacht dat het daarbij blijft. Wij zijn hoopvol gezind op het vaccin, dus daar kijken we reikhalzend naar uit. Er begint enigszins perspectief te ontstaan.
Ik geloof dat de maatregelen ook wel weer wat zullen gaan verruimen. Ik geloof ook dat we een COVID-proof theater weer terug kunnen krijgen. En ik heb ook met de stad Maastricht afspraken gemaakt over de continuïteit de komende tijd. Dus we hebben ook naar de huur van het pand gekeken en we hebben ook naar de exploitatietekorten gekeken. De afgelopen 8 jaar heeft het MEC het ontzettend goed gedaan. Zijn we gewoon een winstgevende club geweest. Maar dat lukte dit jaar niet. Dus ik moest ook voor een kredietenmarkt op. En ik denk als ik kijk nu naar wat voor ligt, gaat het er vooral om kwaliteit te behouden, goede mensen aan de slag te houden. Nu nog even creatief in de werkzaamheden. We zijn aan het detacheren, we helpen bij de GGD, we helpen bij het academisch ziekenhuis. Er lopen mensen van me bij de universiteit. Dus met creativiteit zien wij ook dat we ontslagen kunnen voorkomen. Dus ik zie het toch heel lichtjes aan het eind van de tunnel weer licht. Ja, heeft u nog een verrassing in de pijplijn, zoals eigenlijk dat Songfestival van 1,5 jaar geleden? Nou ja, een verrassing zou geen verrassing meer zijn als ik hem nu zou verklappen. Maar we zijn ondernemend genoeg. En ik denk dat de stad in potentie voldoende heeft, zodat wij een vuist blijven maken richting de rest van Nederland. En dat we zeggen, let op, Limburg is scherp aan de wind aan het zeilen. Scherp aan de wind zeilen. Mooi om mee af te sluiten. Hartstikke bedankt Rob van de Wiel, Peter Dassen voor uw komst. Sander Flippen in natuurlijk Rotterdam, ook hartstikke bedankt voor uw inbreng. Morgen praten we verder. Dan doen we dat over het rapport Letchert, Limburg na corona. En dan gaan we met name discussiëren over de vraag: hoe houden we de jongeren in de provincie, de grote talenten, hoe kunnen we die binden en hoe halen we het beste uit de mensen die niet misschien bij de top horen, maar wel cruciaal zijn voor de provincie. Morgen dus het rapport Letchert in dit programma. Dank u voor het kijken, hele fijne avond, hele goede gezondheid.